gebruik je bulldozer om rotsblokken voor de tunnel te schrijven. Kom op, maatje. Dat was gewoon een echte high five met mijn held. Ik ga die boot echt nooit meer wassen. Sterker dan we dachten. Rocky en Rubble, help Sky om de rest van de konijnen te bevrijden. Goed, ik draag die schattige pluizen bolletjes graag langs die gemene oude spin. En dat was de laatste, Sky. We gaan de lucht in. Te zien is dit het moment. Zijn jullie klaar, Bubs? Ik heb alle webben tot ballen gerold en ik hou ze in de aanslag. Wauw, dit werkt vast goed. Chase, ben je klaar? Ruff, ballenkanonnen! Ruff, waterkanon! Ruff, ruff, superheldenpose! Mijn vriend Rubble en ik hebben die barrière extra sterk gemaakt. Spinnenkoning, daar kom je echt nooit doorheen. Misschien heeft hij je niet goed verstaan. Rocky en Rubble, geef die spin een koekje van zijn eigen plakkerige deeg. Webballen vuren! Apollo, jouw beurt. Geniet van de reis. Hij geeft niet op. Het is tijd voor iets dat nog beter plakt. Rubble, ik weet dat je bang bent voor spinnen. En de spinnenkoning is de grootste spin ooit. Maar durf je zo dichtbij te komen dat je die steen van de teerput kan halen? Het is maar een spinnetje. En bovendien ben ik Super Rubble. Niet bang zijn. Het is maar een enorme spinnenkoning. Hier ben ik, spinnenkoning. Het is gelukt, Rubble. Mij krijg je mooi niet te pakken. Goed werk, Pups. En nu snel wegwezen. De spinnenkoning komt echt niet meer voorbij dit enorme rotsblok. Goed gedaan, jongens. Jullie zijn echte superpups. Bedankt, Paw Patrol. En vooral jij, Rubble. Wat goed dat je je angst hebt overwonnen. Want zo red je mens en dier op je eigen manier. Oh, bedankt. Als je ons nodig hebt, blaf dan om hulp. Zal ik doen. Hey, Rubble. Wakker worden. Word wakker. Wat? Je slaapt dwars door de Apollo Pip Marathon heen, Rubble. Echt waar? Dus het was allemaal... Ach, laat ook maar. Kijk de volgende keer weer, want Apollo redt mens en dier... Op zijn eigen supermanier. Hallo? Is er een spook hier binnen? Misschien heeft hij het druk. We zoeken dit tot op de bodem uit. Sorry, dat was mijn rommelende maag. Het ruikt niet echt als een spook. Hoe ruikt een spook dan wel? Heel eng. Rubble? Waar is hij nou? Het spook heeft hem. Ryder, zo te zien is hij er nog steeds. Maar hij is niet alleen. Niet alleen? Ryder! Blijf janken, Rubble. We komen eraan. Ik... Wacht hier. Schiet op! Oh, nee. Ryder! Zo te horen
zit Rubble achter deze muur? Aha! Ah! Brother, help! Ik bedoel, ik was niet bang hoor. Rustig maar, Rubble. Wauw, een geheime kamer. Cool! Huh? Wat is dat? Dat lijken me... muizen! Dat verklaart je verdwenen lunch. Kijk, de muizen laten de schilderijen bewegen. En ze laten het licht flikkeren. En ze laten deze deur draaien. Ik wist al die tijd dat het geen spook was. Ik snap echt niet waar jullie bang voor waren. Dus er is hier helemaal geen spook? Nee, mijn drone ziet alleen muizen. Heel, heel veel muizen. Hé, hey, ze kribbelen aan mijn poten. Wat? Het laatste muizenhol is dicht, Ryder. Dat betekent geen spoken meer, Chick. Oh, foe. Ik ben blij dat dat voorbij is. Oh. Maar Ryder, zijn de muizen niet bedroefd? Deze hut was hun huis. Dan hebben wij wel een oplossing. Toch, pups? Een spiksplinternieuw muizenhuis. En dit om het af te maken. Ze zijn echt dol op hun pindamachine. Oh. Bedankt, Ryder. Als je ons weer nodig hebt, zeg dan boe voor hulp. Mogen we vannacht bij de hut kamperen? Zoals de mijnwerkers vroeger? Natuurlijk mag dat. Jullie waren zulke brave pups. Ja. Wel jammer dat er geen spook was. Ik geloof er sowieso niet in dat spoken echt bestaan. Huh? Spoken? Eigenlijk is dat mijn buikje. Ik heb geen lunch gehad. Alsjeblieft, Rubble. Wat een brave pup. Pas op, rennen, pups. Dit komt vast door die instorting. Ik zie de kapitein en François en het bot. Ik zie ze. Ik bedoel, ik zie ze. Maar er liggen erg veel rotsen op de weg. Oh, wat kunnen wij nu doen? De weg moet vrijgemaakt worden. Kun jij helpen, Rubble? Ik weet wel wat deze weg nodig heeft, hoor. Een beetje rock and roll. Gaan! Nu kunnen we verder met onze klus. Het is een geluk, de weg is vrij. Hoera! Ja! Hoera! Zeg het maar als ik weer kan staan. Je kan weer staan. Dat viel het beste mee. Ja, beurt, Horatio. Ik blijf hierboven totdat het bot is uitgegraven. Weet je het zeker, kapitein? Dat is wel gevaarlijk. Ik ben voorzichtig. Met dit bot erbij heeft de avonturenbaai een compleet T-Rex-skelet. Joehoe! Ah! Huh? Sorry. Pups, we halen dat bot en kapitein Turbo naar beneden. Sky, ik heb een tuigje nodig. Komt eraan, Ryder. Rubble, sta klaar om het bot omlaag te brengen. En ik help met het uitgraven. Aan de rol, Ryder. Jongen, wat zou ik daar graag op kouwen. Oh. Oké, okay, Sky. Ryder. Iets dichterbij, Sky. Voorzichtig, Ryder. Oké, kapitein. En hak hem maar. Huh? Het bot is los. Oké, Rubble. Breng de kruis.
Phew. Ah! Dat bot is niet het enige dat los zit. Oh! Ryder? Help! Sky, ik ga omlaag met de bot. En dan breng jij kapitein Turbot naar beneden. Riem maar vast, kapitein! Goed werk, Sky. Dank je, Ryder. Oh, het is schitterend. Woehoe, Horatio. François. Ik heb het perfecte dinosaurusbot. Ik word de paleontoloog van het jaar. François. Ik bedoel, wij worden de paleontologen van het jaar. En de pups. Het past perfect. Bij deze verklaar ik het hele skelet compleet. Ja! Hey, we zijn een keer niet de enige die enthousiast worden van een bot. Jam! Ik bewaar de mijne voor later. Als ik straks wat lekkers wil, weet ik waar ik heen moet. Huh? Wauw, in een ingebouwd waterkanon. Wow. Marcel, wat heb jij nou opgegraven? Ik heb geen idee, maar het kietelt. Hey! Oh. Bedankt voor de zachte landing, Rubble. En bedankt voor het bot. Oeh, dit is hard werken, zeg. Maar deze wortels worden niet vanzelf geplukt. Oh, oh, of misschien toch wel. Ha, ha, oh, oh. Ik weet niet waar je vandaan komt, water. Maar kun je ook wat onkruid wieden als je er toch bent? Hemeltje, we zitten bovenop het dak. Oh, maar wat een adembenemend uitzicht. Oh, en wat is dit adembenemend rampzalig. Oh, Ryder, help! Hi, burgemeester Goodway, alles goed? Nee, helemaal niet. En dat geldt ook voor Chicoletta. Mysterieuze fonteinen van water schieten zomaar overal uit de grond. En een ervan heeft ons op het dak van het stadhuis geboost. En we glijden weg. We komen jullie meteen redden, burgemeester. Geen klus is te groot, geen pup is te klein. Oeh, wij kunnen dit wel. Wij kunnen dit wel. Het is gelukt. En nu moeten jullie je goed vasthouden. Rubble, gebruik je kraan en haal die bank op. Doe ik. Kraan. Oeh, we zaten daar gewoon en oh, en het water explodeerde en oh nee, Chicoletta! Wow, goede timing, Everest. Oh, mijn heldin. En die van Chicoletta ook. Fijn dat ik kon helpen. Maar Ryder, ik heb ook wat hulp nodig. Natuurlijk, wat is er? Jake en ik waren toeristen aan het rondleiden en toen was er ineens een rotslawine. En toen zaten we allemaal vast. We komen. Rubble, Sky, kom mee. Burgemeester, we moeten Jake helpen. Daarna zoeken we uit waar al het water vandaan komt. We halen hier uit, Jake. Rubble, breng die rots aan het rollen. Ik dacht dat je het me nooit zou vragen. Bedankt, hè. Het was daar een klein beetje benauwd. Uh-oh. Dat klinkt als oude trouwen. Ja, maar er klopt iets niet. Kom mee. Oh, man. Oude trouwen kan niet spuiten als dat gigantische rotsblok hem afsluit. Daarom komt overal water vandaan gespoten.
Als oude trouwen geblokkeerd wordt, moet het water ergens anders eruit. Rubble on Everest. Kunnen jullie die rots omduwen? We gaan al! Ryder, we krijgen er geen beweging in. Dat rotsblok zit echt goed vast dan. Hey, ik weet wat. Als we allemaal samen duwen terwijl de gijzer uitbarst, geeft het water ons extra kracht. Ja, wat een goed idee, Ryder. Oh, daar gaan we. Dit is tijd, jongens. Kijk, Lulu. De pups hebben oude trouwen voor ons gemaakt. Bedankt, Paw Patrol. Graag gedaan. En vergeet niet, als je ons nodig hebt, klap dan om hulp. Aha, de perfecte botbegraafplek. Oeps. Zijn de gijzers terug? Nee hoor, Marshall heeft gewoon wat hard gegraven. En nu zit er een gat in de waterleiding. En nu ben ik helemaal nat. Bleh. Oeps. Sorry, Rocky. Dat geeft niet, Marshall. Je bent nog steeds een brave pup. Jullie zijn allemaal brave pups. Ja, braaf en nat. Yeah. Hey, Rubble. Hoe noemen baby muiskolven hun papa? Hoe? Popcorn. Ik snap hem. We zijn er! Ja, en het doolhof is klaar. Goed gedaan, maestro's. En nu kunnen we heel veel popcorn maken. Maar eerst moeten we al die maiskolven pellen. Oh, nee. Huh? En nu pellen maar. En weer een stapel gepelde kolven, boer El. Bedankt, pups. Zonder jullie hulp was het me nooit gelukt alles af te krijgen. Jullie kunnen je nu wel gaan wassen. Wassen? Wij? Waarom? Er zit meer modder en bladeren op ons dan op het veld van boer El. Kom op, we gaan. Oeh, ruik je dat, Chicoletta? Het enige wat Chicoletta nog meer van houdt dan van mais, is geroosterde mais. En het enige waar ze nog meer van houdt dan van geroosterde mais, is een maisdoolhof. En dat is echt het allermooiste doolhof tot nu toe. Bedankt, burgemeester Goodway. Dan is het nu tijd om te roosteren. Uh-oh. Oh, nee. De hete kolen liggen overal. Bel de Paw Patrol. Ik doe het meteen. Hey, Burrell. We staan op het punt om naar de barbecue te komen. Kom met de Paw Patrol, snel! Wat is er? Bettina heeft de barbecue omgegooid. De hete kolen zijn tussen de maiskolven gevallen en ze beginnen te roken en te smeulen. De Paw Patrol moet me helpen voordat de barbecue verandert in een vlammenzee. Maak u zich geen zorgen, boer El. Geen klus is te groot, geen pup is te klein. Wat fijn dat jullie er zijn, pups. De kolen liggen overal verspreid. We moeten nu eerst goed blussen en dan pas kan de barbecue beginnen. Dat komt goed. Marshall regelt het. Ja! Woe, woe. Waterkanon! Huh? Hey, ik wil popcorn graag in mijn mond, niet in mijn neus! Dat is beter. Popcorn? Dan kan ik beter even gaan kijken. Wow! De kolen onder deze kolven worden zo heet dat de mais wordt gepompt. Dat is niet goed. Marshall, je moet ze blussen. Komt voor elkaar. Waterkanon spuit. Mooi. Oh, nog meer gepofte mais. En nog meer. Jongens. Help! Oeh, ik zit tot over mijn oren in de popcorn. Nou ben ik dus popcorn. Alle mais is gepoft en ligt nu in het doolhof. Ik weet wat. Boer El, wat denkt u van een popcorn doolhof en een popcorn festival? Oh, dat is een goed idee. Oké,
Rubble gebruikt een shovel op zijn wagen om alle popcorn te verzamelen. En wij doen het in zakjes. Ja! Popcorn zit in zakken en het dolf is weer helemaal leeggemaakt. En de kooltjes zijn allemaal uit. Geen rook meer. Bedankt, Pups. Bedankt, Ryder. Graag gedaan, Boer El. Als je muis weer wordt gepoft, blaf dan om hulp. Mogen we nu eindelijk de popcorn induiken? Erin duiken en het opeten bedoel ik. Ga je gang. Jullie zijn zulke brave pups. Yummy. Paw Patrol. Het is echt ongelooflijk hoe die maïskorrels knallen als je popcorn maakt. Sorry! Het is echt ongelooflijk hoezeer Rubble knalt als hij popcorn eet. Ruff, megafoon! Everest, verschuif jij die sneeuw! Ik ga al. Rubble, volg Everest met je shovel en bouw de heuvels en schansen. Rubble, bouw de heuvels en schansen! Dank je, Chase. Chase, markeer de baan met je pylonnen. Chase, markeer de baan met... Ik ben al weg. Jake en ik gaan jullie voor, zodat jullie weten waar jullie moeten schuiven en bouwen. Je kan het niet zo goed zien, maar er is daar een diepe klif. De baan mag daar niet te dichtbij in de buurt liggen. Oké, Chase. Je weet wat je moet doen. Ja, zeker. Goed gedaan, Pups. Nu kunnen we beginnen met de super vette snowboardcompetitie. We gaan knallen! Jullie zijn zulke goede snowboarders. We racen gewoon voor de lol, Alex. Geen zorgen, ik blijf naast je. Echt waar? Bedankt, Chase. Hup, Pups, hup! Hup, Team Catastrofe! Zorg dat je wint. En 3, 2, 1... Wat te doen, Catastrofeclip. We komen eraan! Snowboard! De weerpak! Spring me omlaag! En wanneer ik roep, haal je ons op! Is goed! Nog een stukje! Zo! Miauw! Oké, Everest, hij is ons op. Jet aan. Hoera, te gek.
buurt waren voor de race. Ik sta hier echt al heel lang te wachten. Hey katjes, als je onze hulp nog eens nodig hebt, blaf of miauw, dan om hulp. Ja, nou, zeer bedankt, denk ik zo. Kom maar met me mee, kittens. We gaan terug naar de piste voor meer lessen. Wie doet er nog een rondje mee? Yay! Yeah! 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 Laten we wat gaan spelen. Ja! Maar wie wordt de liedzanger? Draaien, zingen. Wie is dat? Dans. Dat klinkt best wel goed. Zwieren, zwaaien. Grijp nu je kans, grijp nu je kans. Niet stoppen, Marshall. Dat klonk te gek. Ja, jij wordt de liedzanger van de band. Zanger? Voor het publiek en zo? Echt niet. Dat vind ik echt veel te eng. La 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 la. Hey, Rebel. Jij dan misschien? Wil jij zingen in de band? Wat leuk dat je dat vraagt. Ik was in het aardappelveld aan het graven en ik heb per ongeluk de waterleiding geraakt. Oké, sluit het water af. Wij komen eraan. Wat fijn dat je er bent, Ryder. Bedankt, Rubble en Rocky. Zien jullie die kapotte leiding? Rubble, we moeten hem eruit halen. Rubble is aan de rol! Shovel! Een puppy met een shovel? Ongelooflijk! Julia en Julius zijn echt heel goed. Ja, maar wij zijn ook heel erg goed. Maar als Rubble er niet snel is, dan hebben we een probleem. Hopelijk komt hij snel. Goed gedaan, Rubble. Leg die oude pijp daar maar neer. Schud je staartveren. De Chicoletta Polka. En nu gaan we de pijp gewoon in elkaar zetten. Ruff, grijper. Gemaakt. Goed gedaan, Rocky. Kijk eens aan. Nu heb ik echt alles gezien. Zo'n honger van die taartenjongleer-act van meneer Porter. Ik ook. Misschien kunnen we volgend jaar beter een taarten-eetwedstrijd houden. Ja, ik wist dat ze lekker waren. Oké, jongens. Een warm applaus voor meneer Porter's taartenstapeltruc. Nu is het tijd voor de Paw Patrol Band. Kom mee, pups. Onze beurt. Rubble, schiet op. Goed gedaan, jongens. We zijn klaar. Eens kijken of het nu weer werkt. Ik moest toch nog douchen voor de show. Bedankt, Paw Patrol. Nu krijgen mijn planten weer genoeg water. Als je de waterleiding raakt, blaf dan om hulp. We gaan er van door. Op naar de talentenjacht. Succes, pups. Het geeft niet, Marshall. Je hoeft niet te zingen als je niet wil. Maar ik wil de Paw Patrol Band niet teleurstellen. Ja! Yes! Ik ga mijn gat blaffen op los.
Ik haal een stok en ren door het bos. Zoek een bot in de natuur. Slaap in mijn mand bij het haardvuur. En wil je mijn hulp? Bij een noodgeval. Dan kom ik eraan, ja, want roep je mij? Dan kom ik eraan. Zorg dat ik je hel hoor. Oh! Iedereen blaf, blaf, blaf. Poot in de lucht, laat maar zien nu. Zorg dat ik je hel hoor.